Luck be a lady tonight. Luck be a lady tonight. Luck be a lady tonight. Wat heb ik met dans? Oh, dans is gewoon wie ik ben en wat ik doe. Ik was op de middelbare school en ik begon met theater en we deden musicals. En toen er was dans en mijn eerste ervaringen met musicals. Dat voelde zo goed en dat klopte zo voor mij. Dat, ja, toen ging ik verder en begon met danslessen te volgen. 2, 3, 4, 5, 6, daar goed terug. Dat piepklein stapjes. Gewoon een doel van mij was ik wil dansen dan, dat had ik ontdekt. Ik wil uiteindelijk kinderen krijgen en trouwen en ik wil de wereld zien. Ik wil dansen. En ik deed auditie en ik was aangenomen voor een professionele musical. Ik was maar 18 en mijn ouders dachten, hij gaat naar school, hij gaat studeren, hij gaat werken, hij gaat dit doen. En ik ga niks doen van wat jullie willen, maar ik ga gewoon dansen, want ik ben aangenomen. Nou, ik ben een beetje boef. Oh. Dus eigenlijk van heel veel voorstellingen of musicals, ik ging iets meenemen. Ik wil mijn kostuum mee, of ik wil mijn schoenen mee, of ik wil een hoed mee, of een pruik, of een dit. Dus ik heb eigenlijk veel meer dan dit, maar dit is van een musical van West Side Story. En dit is van een Evita. En wat ik nu merk is, het past mij niet meer. Dus daar gaan we niet over hebben. Dit is van de musical Cats en dit is mijn staart en dit is mijn pak geweest. Ik denk dat past mij ook niet meer. Dit heb ik van Miss Saigon. Ik heb veel meer thuis, maar ik dacht, nou, dat wordt een hele lange programma, dus ik heb het allemaal niet mee. Het is niet echt een Fries accent, geen Hollands accent, maar waar komt zwaai? Ik kom uit Houston, Texas, in Amerika. Maar hoe komt het dan te Loon is niet? Veel dansen, veel reizen, verschillende plekken gewoond. Los Angeles, Las Vegas of France of de Caribbean, waar ik ook kon dansen. En toen ik danste in een gezelschap in Houston, er waren 2 nieuwe meisjes en dat was 2 Nederlandse meisjes. En nou, dat vond ik heel interessant. En één jonge dame was Daisy. En ik dacht, Daisy, net als de bloem, Daisy. Oké, ik kon haar naam onthouden. En die andere, haar naam kon ik niet onthouden. En het duurde mij heel lang en ik wist nooit haar naam. En haar naam is Tialda. En dus we hadden ontmoet in dat gezelschap in Houston. En nu, Tialda en ik, 33 jaar later, we hebben 4 kinderen en 5 kleinkinderen. So, zij komt uit Sneek. In 2000 kwamen we naar Friesland. En het was wel een beetje culture shock voor mij, van Amerika en overal. En dan naar Amsterdam. En dat was dan mijn wereld, in de musicals en in de bus en in de kleedkamers. En dan naar Friesland. En de buurten, heel aardig, maar ik was een beetje in shock. En ik dans. Mensen vroegen, wat doe je? Nou, ik dans. Huh? Hoe bedoel je? Hoe bedoel je? Wat voor dans? Dat soort dingen. En het was gewoon een beetje, ik moest er heel erg aan wennen. Ik krijg deze vraag inderdaad vaker. Dus ik zeg, is het niet heel apart om van je vader les te krijgen dat hij jouw docent is? Maar dit is waar ik mee ben opgegroeid, dus dit is voor mij zo normaal. En ik had het niet anders willen hebben. Want ja, hij is altijd mijn docent geweest. Ook mijn moeder is ook dansdocent. Dus als kind ging ik dan of met hem mee naar de studio of met mijn moeder mee naar de studio. En zoveel mogelijk dansen. Maar best dikwijls net iets bij die height. Het gebeurt niet vaak, moet ik zeggen. We werken heel goed samen en ja, we hebben wel eens een andere kijk op iets, maar dat is heel mooi. Dan vullen we elkaar eigenlijk aan daarin. Just like what you're doing now, and then it's a little bit more real instead of a pose and a pose and a pose. Je bent met My Fjouw Bam. Bist er nou de enige die doet? Uiteindelijk wel, ja. Ja. Maar we zijn wel, grappig genoeg, zijn we wel allemaal echt dansers. Want als we dan bij elkaar zijn thuis, er is altijd muziek op. En dan gaat iedereen dansen. Then magic happens.
Dus dat is ja, heel mooi. Dat Amerikaans zit er wel een beetje in, hè? Ja, zeker. Ja, zo zijn we ook opgevoed, tweetalig. Ja. Dus ja, dat is een beetje een mengsel van beide talen. Ja. En echt Sneekers van men. Ja, echt snits. Ja, ja. Nee, dat zit er wat minder in. Oh. Maar ja, dat probeert ze ons wel eens mee te geven. Nu dat ik dit positie heb in de danswereld, wat ik heb kunnen opbouwen. En ik denk misschien in mijn eigen kleine manier heb ik wel een verandering of een indruk kunnen maken in de danswereld hier in Friesland. Dus hier is wel mijn hart. Hier heb ik wel mijn leven. Mooi, jongens. Moet je een drink hebben? Een good stiff drink?